wij zijn dus Denkwerk, vier gasten die houden van hip-hop en muziek. Mm. We zijn samen begonnen door, wij hadden dus een liefde voor muziek eigenlijk. En wij dachten van, wij rapten ook af en toe en zo. En dat klonk wel goed eigenlijk. En dan hadden wij het idee van waarom niet gewoon samen eens beginnen en zien wat er van komt. En toen was er eigenlijk een gast die ons een optreden aanbood, voorstelde eigenlijk. Met de naam Brem van Op den Bosch. of Brem in Am. En die vroeg of dat wij mee wouden optreden met hem. En toen, dat was eigenlijk de stimulus, de prikkel om eigenlijk te beginnen. Om samen echt iets te doen en samen te repeteren en zo. Het is gewoon. Natuurlijk heb je wel die bepaalde mensen nodig die je verder kunnen brengen voordat organisatoren van feestjes, noem maar op, die nodig je natuurlijk uit om langs te komen. Maar uiteindelijk, wij kunnen ook onze shit brengen naar, naar Brussel, waar de hip-hop veel prominenter aanwezig is. Of zelfs naar Holland, maakt niet uit, maar uiteindelijk kunnen we overal beginnen. Overal kunnen we dingen doen, als je het maar doet. Ja, weet je, ik denk ook dat wij een beetje de beperking hebben dat wij in Nederlands rappen, maar langs de andere kant geeft dat ons denk ik toch ook nog wel die lokale eigenheid van, allee, wij zijn allemaal van Antwerpen, dus deze is de beste plaats voor ons om ermee te beginnen, hè. Ik denk dat ze in Gent of et cetera, Mechelen, die dat niet echt, misschien wel diggen, maar verstaan. Ja, voilà. Dat je criminaliteit in... Ja, in verband kunt brengen met rap, ja, dat wordt sowieso gedaan, denk ik, gewoon omdat rap is ontstaan in de achterbuurten. Dus dat is al gewoon een normale connectie dat mensen maken. Maar ik denk niet dat je, als je nu rapt en je bent ook bezig met loesje zaakjes, denk ik dat je eerst bezig wordt met loesje zaakjes en dan pas daarover bent beginnen rappen. En niet omgekeerd, dat je niet eerst rapt en dan denkt, oh, ik ga met loesje zaakjes beginnen. Dus ik denk niet dat rap je aanzet tot loesje zaakjes, maar dat eigenlijk omgekeerd is. En waarom dat mensen ook naar rap luisteren, zodat wij dat we agressief tegenover elkaar. Maar ik denk wel dat er, je ziet bijvoorbeeld Nomops, die komen naar elk denkbare optreden van hip-hop, rap in Antwerpen, snap je? En dat is gewoon omdat die kerels die genieten daarvan en die willen ook connecten met iedereen. Dus ik denk wel dat er een connectie is en dat die goed naar boven komt. Eerlijk gezegd, ik het niet weet, joh. Nee, serieus. Ik ben niet... Mensen gaan nu lachen, maar ik ben niet bezig met loesje zaakjes. En ik weet niet, ik kom daar niet zoveel mee in contact. Eigenlijk, met de politie en zo. Dus, dat is positief, maar... Ik weet niet, op vlak van criminaliteit... Tuurlijk, maar criminaliteit gaat ook nooit verdwijnen, hè. Nee, dat is gewoon een samenleving, er zijn criminelen. Dat gaat altijd blijven. Zeker, zeker. Er is, je hebt bijvoorbeeld Mon en SG, die gaan meer voor poëtischere. En dan heb je Nomops, die gaan meer voor prekken, et cetera. Zo deelt dat zich ook een beetje op. Dan heb je mensen die dat natuurlijk volgen, die ook zo in die stijl een beetje maken. Maar je hebt dat ook langs Nomops en kent natuurlijk ook andere mensen die in die stijl werken. Dus er zijn wel veel verschillende stijlen, maar ik vind dat nieuwkomers vooral ook moeten proberen om iets anders te doen dan wat er altijd al is gebeurd. En elkaar niet, dat gevoel krijg ik een beetje. Elkaar niet direct bekritiseren, daar heb ik vaak het gevoel dat niet komt bij. Het woord MC's, of die kleine MC's of de nieuwe MC's, ze worden zo gemakkelijk. Ja, zo snel van, ja, die kunnen niks en ze weten eigenlijk niet over wie dat ze spreken. Ik heb zoiets van, laat iedereen gewoon je ding doen. En ik heb het liefst dat we gewoon samenkomen, snap je? Zoals ik al een paar keer heb gezegd, passie is het belangrijkste. Breng dat samen, je bekomt iets groot, klaar. En al die shit van dissen en zo, en dat is allemaal niet. Ja, ik denk op vlak van muziek dat concurrentie ook niet nodig is. Je zoekt inspiratie bij elkaar en je probeert elkaar zoveel mogelijk een beetje bij te sturen en erop te helpen. Ik denk dat net demotiverend is als je... Als je juist op elkaar gaat zitten witten. Ja, uiteraard. Ik denk dat wij allemaal wel studenten zijn. Dus school is zeker een prioriteit. Dat staat zelfs op de eerste plaats, denk ik. Dus ook dingen. Ja, muziek is echt iets. Het is echt begonnen als een hobby eigenlijk, dus muziek maken. Dus, maar er zijn ook andere dingen zoals ik speel ook nog basketbal en zo. Ik probeer gewoon mijn talent te ontwikkelen op elk vlak eigenlijk. Dus,
En dat is zeker, dat gaat nu zeker heel goed, zeker ook met denkwerk en zo. Ik denk dat er echt een heel groot potentieel zit in ons. Dus, maar we zijn met veel alles bezig en nog wat. Dus muziek is zeker niet het enigste. Zeker. En ik denk ook niet dat je in één richting mocht gooien. Hè? Allee, ik denk dat je alle wegen moet openlaten. En daarom denk ik dat sowieso opleiding een belangrijk punt is. En ja, ik zelf ben ook nog bezig met. Ik speel trompet en ik heb dan ook nog een ander groepje waar we meer reggae-achtige muziek maken. Dus ik denk dat dat bij iedereen zo wat verschilt. We zijn ook van plan deze zomer samen een woordenboek te lezen. Ja, dus, ja, dat is ook een zeker wat iedereen dat doen. Ja, dat voelt je niet. Laat die dat doen. Je moet shit nog brengen. Ja, ik maak kleding voor verschillende. Als jij een kleding wil trokken, is het wel Maar uiteindelijk linkt dat ook allemaal mooi met elkaar. Want de dingen die wij naast muziek doen, kunnen we ook gebruiken in onze muziek eigenlijk. Dus dat helpt wel allemaal. Dus dat komt eigenlijk allemaal een beetje samen. Hip-hop is. Dat klinkt cliché zo, maar hip-hop is mijn leven. Ik ben er echt elke dag mee bezig. Ook onbewust, je staat daarmee op. Ik fiets elke dag naar school. Op school zit ik altijd met mijn kop bezig. Ik ben daar gewoon altijd mee bezig. En gewoon de mensen rondom u scheef gaan is voor mij ook een tweede familie. En dat is gewoon mijn leven. Mijn leven. De samenwerking tussen de jeugd van tegenwoordig, die vaak als negatief wordt beschouwd, en de volwassen wereld. Ik denk als dat samenkomt, als die samenwerken, dat er echt iets heel graaf kan gebeuren. Want er zijn, er zijn ook slechte kanten aan de jeugd. Er zijn mensen die slecht bezig zijn, maar er zijn ook even goede kerels die met iets bezig zijn, zoals jullie zijn met iets bezig. Ik ben met iets bezig en wij zijn godverdomme 17 jaar. Dus de jeugd die biedt veel kansen, maar die kansen moeten ook aanvaard worden door de volwassen wereld. Wat ik al heb gezegd, er is gewoon een beetje rivaliteit. Gewoon is standaard een eigenschap van rap. Maar en ik begrijp ook wel dat Nomops dat zegt. Gewoon Vlaamse Rap Awards, je ziet dat, iedereen wat winnen snapt. Dat is gewoon, als je die erkenning hebt van bijvoorbeeld beste label, dan zeg je de shit dan. Maar ik weet niet, ik zie dat niet echt gebeuren dat de rivaliteit is, maar gewoon misgunnen, ja, stil gebeurt dat wel. Ik zie het beat van Bert van Laar, shout out Bert van Laar, Poporico, Denkwerk, introductie, interview. Introduceer, denkwerk is gearriveerd. Vereerd, we bouwen op en neer, tot gesmeerd. We heersen in de toekomst al de top. We begonnen van nul, vertonen nu onze kop. En het klopt, vierde optreden gepopt. We blijven de zoekende en tegelijk wordt gezocht. Het is zowel constructief ons van stapel laten lopen als terwijl nog goed gelovig ons proberen te verwoorden. Hopend om een ogen opener te formuleren en in ruimte steken. Hoorde, ik kan wel wat worden. Flow ziek. Je boy sympathiek, je streek van de haak, geen commerce uit fabriek. En met de juiste ethiek, noem ons gek, je flegmatiek. Denk je werk, noem ons fucking energiek. En altijd aan het verrassen, maar zoekend waar je kiep bij. Verwaterende glimlach, smok het ook op die zaag. Niet twijfelend aan de illusie van de impact. We wisten alles in zaak, maar ik de laatste zin pak. We pompen denkwerk, wat er dan niet in zaak. Maar weten wat erin past, maar weten wat erin past. We pompen denkwerk, wat er dan niet in zaak. Maar weten wat erin past, we weten wat erin past. Muziek als de boor door alle muren. Niks met je gehoor, je krijgt te verduren. Hip-hop rockt hier voor uren. Big L, de XL en Ampli nog XS. Maar er ligt veel op de chest. De eindeloze leegte is fucked up. Like the homies late night. De shit draait door in de kop. Passeren en druk mijn stempel erop. Ze noemen me Lenny Lax, pak de mic, kom je verwinnen. Het is mijn taak om verder te gaan. Dan ze zouden zeggen, brengen de denkwerken, de denkende middelen. Aanwendende wijsheden, beschermende, we zeggen het. Draai niet met de massa, er zit de vieze truc in. We zijn nog niet begonnen, het is de fucking introductie. Terwijl jij wilt ontwaken, laten wij u dan het licht zien. Pakken fucking auto, werk je zult me op de fiets. Ik presenteer mezelf met een paar lijnen. Zo zie je waar ik kan overschrijven. Hip-hop is stuk, maar ik zal het aan elkaar lijmen. We stijgen met het doel grootst te bereiken. Hoog, met de teksten van een psycholoog slash pedagoog. Denk weer, ik stap naar voren. Op het denkwerk, wat er dan niet in zat. Maar weten wat erin past.